Dit binnen de eerste beelden van het zwiertrof van Sint Maarten. Maar windsnelheden rond 300 km in de uur zwaagt het orkaan voor enorme skeer daar. Ja, hier gaat naar omstandigheden gaat het nou nog goed. We lezen de ruiten van onze auto's eruit, de BM zijn kapot, geen takken meer, de bledje bent voor, de schutting is kapot. En het wetter stiet hier gewoon heel heeg. Normaal dan heb ik gewoon uitzicht op het wetter. Je kan mooie alle eilandjes. En nu is het echt hele grote golven. Hele grote witte koppen erop. Dus het is spannend. Het is wel echt eng. Het klinkt alsof de grote rotsen op het dak vallen. De lijnen rotsen verderop. Dus ik ben bang dat het diep in. En er komt een lang wetter naar binnen. En er komt dweiling. Dus, en de wind blaast heel het hele windstje. Dus dat is hoe het nou is. Maar we zijn nog veilig en het komt goed. Ja, zodra het echt heftig wordt, dus als de orkaan echt over de hinder komt, dan gaan mijn vriend en ik, Abel heet hij, gaan we in onze inloopkast zitten. Dus dat is onze schuilkelder van het huis. Het zit precies in het midden en er zit geen ruimte voor. Dan heb ik mijn hele lietse klapdwarkers waar we net even rust op binnen, maar die tapen we dus dan een beetje vast. En dan hopen we dat het alweer mij valt, of dat de mensen hier toe leven en dan weer spullen naar spullen. Maar de ravage morgen zal echt heel heftig wezen.